Vanmiddag werd in het studentencentrum van de universiteit vrouw Wielemusch weer overgedragen aan een studentenvereniging die zich dit jaar over haar ontfermt en haar meeneemt in de grote optocht. Is naloting bepaald tot vrouw Wielemusch in het jaar 2000 plus 2 keer 11 min 4 wordt toevertrouwd aan een groep studenten. We zijn blij om aan te kondigen dat studentenvereniging Amfitron komend jaar het beschermheerschap gaat doen van vrouw Wielemusch. En daarom zullen we tussen nu en carnavalszondag beschermen. En tijdens carnavalszondag zullen we met de grote optocht meedoen. En zullen we aan heel de stad tonen dat we het beschermheerschap goed hebben uitgevoerd en hebben meegenomen naar de grote optocht. Voor wie haar niet kent, vrouw Wielemusch is een pop die symboliseert dat carnaval zowel een feest is voor de locals als voor de studenten. Elk jaar halen de Tempelis weer de pop van zolder. De insteek is om de Maastrichtse carnavalstraditie zo in leven te houden en ook de studenten met deze mooie traditie kennis te laten maken. Vrouw Wielemusch betekent voor ons een soort bindende factor tussen de studentenverenigingen, de besturen onderling, maar ook naar de rest van de leden van de verenigingen. Je bent een korte tijd in Maastricht en daarom is het toch heel leuk om mee te doen aan die lange traditie van Maastrichtse carnaval. En alles wat er te doen is in Maastricht, dus dat draagt het een beetje uit.